3, 2, 1, ga! Maar liefst 2 wethouders iepen de parkeergarage onder het Raadhuisplein in Drachten van de Moon. Onder de groen zit er al het een en ander kleer, een volslijn moaasbrachtje en daar komen een soort omwenders en ondernemers op aan. En omdat de Omroep Friesland Radio onder de groen moment ontvangen is direct muziek. Dus ik wil reden van een feestje. We hadden de sloop en de bouw en de opbouw alle maken. En het haaien en ja. Van de grote troep is het nou prachtig. Ja. Boven de groen is nog net alles klaar. Toch wordt er voor de ondernemers nou een heel vervelende periode aansletten. Ja, de oude fjouwerieren weer net makkelijk. Maar we hadden het best in om het te overleven en dat is slagen. En daar ben ik hartstikke geweest mee. Of ben er ook ondernemers geweest die het net overleven hadden? Ja, er zijn 2 ondernemers die het net overleven. In de parkeergarage kunnen al honderden auto's parkeren. En dat is belangrijk voor de ondernemers. Dat is tierenwichtig, want ze krijgen volle meer mensen naar Drachten die hier parkeren. Men, dat van de morgen ook al stelt, de mensen kunnen vlak bij de winkels parkeren en daar hopen wij van te profiteren. En als je zegt naar de omzet, denk je dat nou de parkeergarage is dat je opzet ik met procenten omheen gaat? Dat is wel de bedoeling. Het zal net van hier op Oorendijk gebeuren, maar op middellange termijn wel.